wij hebben hier de skiën thuis. En dat is iedere jaar zo, omdat ze aan een lamje matten. Dus er komen dik 300 skiën, die komen nou mij naar Tanaat. En wij gaan net een grote veeauto. Dus ze matten onder kuier? Ja, ze matten onder kuier. En dat is altijd wat spannend, want ja, ze kunnen oerl heen vanzelf. En ik ga de hoen mee, dus nou ja, we hopen dat het slaagt. En op wat voor afstand hebben we het aan? Nou, ik denk dat het wel een kilometer 5 is ongeveer. Ja, dus dat is nou een aardige tippel, want ze zijn natuurlijk al aardig zwier. Vrouwtje die gaat straks met Hans eromheen en ik ga ze nu roepen. Klaar! Klaar! Kom maar, kom maar. Goed zo, kom maar. Ik ga laatst een keer voor jou op lesjes gekocht, die bleef al hier bij elkaar, zie je toch? Prachtig. Met jouw vriendin. Neem ze maar mee, doe maar. Goed zo, keurig. Ja? Je blauwe Bas. Kom. Goed zo. We moeten niet in de sloot. Carlos! Ja. Hey! En wat is die taak hier? Ik maak ze het zin houden als ze net de bocht omkomen. Ik steen hier nou eerst om de skiers in te houden, dat ze net de dikje op gaan. En daarna hier in de achterom. En de skier moet wel heel lang rennen, hè? Bij ik. Vind je het leuk? Ja. Ja. Wist je wel hoeveel skiën op het bennen? Dus mensen 300 of zo. Soms is het wel gevaarlijk, want de auto's rijden hier wel heel snel. En soms binnen er ook wel gekken bij die rem je dan net. En wat zijn dan in die auto's? En doe ik saai, dus zodat ze rem je. Wat meeskiën? Ja, ongelooflijk, hè? Hartstikke mooi. Ja. En allemaal voor de skiën? Al je voor de ski, ja, de bandjes, hè? Die vinden het zo leuk, dus Ja. nou, dan komen wij. En het is een prachtig mooi gezicht. Houdt net aan. Het is echt wel een happening in het dorp, hè? Het is zeker een happening. Ja. Ja, het is prachtig mooi. En dat hoentje erachteronder, dat is wel zo mooi, no? Hoe die het bij elkaar droogt. Ja. Ja, prachtig. Ho, Megan, hier komen. Ja. Hey, bedankt hè alweer voor je hulp, assistentie. Ja, super, top. Nou, ze binnen. Ze binnen? Ja, ze binnen en nu moet ze nog even in het hok. Wist dan ik wel weer opgelucht dat ze weer thuis binnen? Ja, het is altijd wel van tevoren een hoopje maar dat het goed gaat zal. Want ze kunnen natuurlijk ontsnappen of er kan niet een heel hut rijden met de auto. Hier kan van alles gebeuren. Dus je hoopt altijd maar weer dat het goed gaat zal. Dus ik ben ook wel blij. Ja. De meesten die krijgen lamken. Ja. Dus het drukke tiert komt weer om. Drukke tijd komt om voor u. Ja, zeker. Maar is dat ik wel nog te horen? Ja, zeker. Ja. We ben je mee opgegroeid en het is gewoon een levensstijl van ons worden. En ja, we hadden er ook griezelig zin in. Ja. Ik wens je een goede lammerij daar. Dank u wel. Komt goed. Hey. Hoi. Wat nou jong? Nee, mijn baan is lek. En mijn fietspomp is ik al steken, dus... Potverdikkie. Wat kun je hier ontwaan? Ja, ik heb geen beltegoed meer op mijn telefoon. Dus had ik geen belly moest, zou ik dat wel heel fijn vinden. Tja. Dankjewel.
Nee. Dus, Voicemail? ja, voicemail. Wie is naar Squallen West? Ja, Wat voor Squallen is? ik zit op de OSG buitenbaan in Heerenveen. En wat is dat voor Squallen? Nou, een Squallen West. Nou, ik doe een opleiding en daar kerst heel veel sporters is maar. Dan heb je een sportopleiding. Want ik wil graag sportleraar worden voor Lietse band om even, hoe heet dat? Even les te gaan. En ik ben zelf best wel een fanatieke sporter, dus Wat doe je? freerunnen. Oh? Ja. Dat is een hele naaie sport, toch? Ja, wel een beetje. Lijkt me best wel eens gevaarlijk, of niet? Ja, soms wel, maar als het veilig doet, net. Zeg maar als het alle emoties broekst en grote matten. En, nee, dan is het net veilig. Dan is het juist wel veilig, sorry. Ja. Maar freerunnen is toch ik dat het gewoon zo ergens in de stad doet of zo? Ja, sommige wel, maar Safi ben ik dan net. Zo goed ben ik dan. Is het nog een beetje zeg maar, gymnastiek van jongens? Ja, ze kerst wel bekend, maar het is wel een stap geheugen. Dus het is net meer van bokjes springen en dan als er een spreidsprong en dat is nee, dan maak je er iets leuks van, zeg maar.